We zitten hier in Venlo, Koert van de Heuvel. We zitten hier in de Werf, restaurant aan het water, idyllisch. Ja, dit zijn dan die schotten die we kunnen plaatsen. Waar staan die schotten? Ja, die schotten zijn de weg. Oh, die zetten we in de schuur tot hier. Dus we gaan nog wat verzinnen dat we dat bovenste gedeelte de grans dicht kunnen maken, dat we dit in ieder geval niet meer krijgen. En daar is het... Ja, en hier is die kracht, want die schotten had ze die erin staan. Die stonden erin, ja, uiteraard. Oh, en hier hadden we dus plank tegenaan met pappendek. Je kunt ook zien. Dus als je gelid, hebben we al teruggedouwd. Anders kon ik niet meer sloten, want er zijn ook nog inbrekers geweest. Die hebben er ingeschroept en bij de buren hebben ze de koper eruit gehaald. Man. Oh, hier werden de bestellingen klaargemaakt. Hier wordt de drank, dus de bar eigenlijk. Nogmaals, het is vroeger eerst binnen een restaurant geweest en langzamerhand is het de route gehuppeld. Dus maar de bar hebben we op staan en door is de keuken, beerkelder. Ja, en nogmaals, de eimers dreven op de kabels van de verlichting. Maar joh. Zo hoog heeft het weggestolen. Ik had de glazen nog laten hangen. We hebben het ook zo hoog beneden. En toen kwam ik hier binnen dan met Stadshond en L1. En dan zoek ze de glazen zo hangen. Liep net de Titanic nog. Met ja, een beetje schoon gespoten. Maar alles is elektrisch, dus ja, dit is net niet ding, dit is de inductie. Ja, dat is allemaal helemaal onder water gestolen. Dus dat komen ze ophalen en te kijken wat er nog te redden valt. Gok me, ja. Is dan de gang naar de buren toe. Hey, de meterkaas hebben ze dan, dat is ook wel zeggen, die komen heel snel. Maar alles... Ja, maar dat is nu alle stroom. Ja, dat is noodverlichting. Ze hebben een noodkast erin gemaakt. Maar hey, alle apparatuur, alles moet vervangen weer. Ze moeten alle kabels door gaan meten of die nog broekbaar zijn of dat die vervangen moeten weer. Ja, ik had mijn hert vast als ik toch nog vechten van kreeg. En alleen al van de ramen waren al 15.000 euro alleen door vechten. Van de ramenboete. Ja, nou ik moet zeggen, ik heb wel veel leveranciers gehad van mezelf die me de laatste factuur kwijtgescholden hebben. Dus wat dat betreft nu ik niet klagen. Maar voor de rest, lever ik door. Hè. Ja, Koert. Sterkte, ik weet niet wat ik moet zeggen. Ja, ik ook niet. Nee, we weten het allemaal niet.